Het hoge aantal opnames coronapatiënten worden er vandaag en morgen geen mensen geopereerd. Alleen spoedeisende operaties gaan door. Hierover bel ik met Esther Rooijakkers, internist en infectioloog bij het CMC. Goedemiddag. Goedemiddag, Contardi allemaal. Ja, hoe is de situatie op dit moment? Is het nog erger geworden of blijven we een beetje stabiel? Er worden meerdere mensen opgenomen per dag. Ja. Tot nu toe is het zeker niet stabiel en neemt het alleen maar toe. Op dit moment hebben we een totaal van 32 patiënten opgenomen. Waarvan 14 op de intensive care en 18 op de gewone afdeling. En we hebben vorig jaar best opgeschaald in capaciteit. Is dat nog voldoende op dit moment? Ja, op dit moment is het zeker nog voldoende. Er is een totale capaciteit van 44 bedden met opschalingsmogelijkheid ook tot 61 bedden. Mm-hmm. Dus het is zeker nog voldoende op dit moment. Maar we lopen natuurlijk ook mee met cijfers met Bonaire. Want daar kunnen ook nog meer patiënten van verwacht worden misschien. Ja, dat zou kunnen inderdaad. We zijn wel steeds in goed overleg ook met Bonaire en Aruba om te kijken naar welk eiland de mensen het beste kunnen gaan. Dus daar hebben we continu ook contact over en weer mee over. Ja. En qua personeel, zorgpersoneel, is het daar nog voldoende in? Of moeten we daar ook binnenkort weer mensen van gaan invliegen bijvoorbeeld? Er zijn op dit moment nog veel personeelsleden vanuit het buitenland, 23. En er zijn ook nog 20 mensen onderweg om ons te komen helpen. Okay. Verder is het zo dus ook dat door de afschaling van de OK's er ook veel personeel vrijkomt om te helpen op de COVID-afdelingen. En ik las inderdaad vandaag en morgen gaan de operaties niet door. Staat er al langer een planning in een lijn te wachten? Of weten we nog niet echt wat er de dagen daarna gaat gebeuren? De hele week is besloten dat de OK's niet doorgaan. Okay. En we bekijken het natuurlijk ook van dag tot dag aan de hand van hoeveel aanmeldingen en opnames er zijn. Dus voor volgende week kan ik nog niks zeggen daarover. Nee. Ja, laten we hopen dat het in die komende tijd nog wel meevalt. Maar jullie hebben ook nog een andere belangrijke boodschap. Want zijn er nog steeds veel mensen die zich melden bij de spoedeisende hulp, terwijl ze eigenlijk naar de huisarts zouden moeten gaan? Of is dat al afgenomen? Nee, helaas zijn er nog steeds heel veel mensen die zich melden bij de SEH. Met eigenlijk hele milde verkoudheidsklachten. Mensen die gewoon nieuwsgierig zijn, heb ik COVID of niet? En komen hier om een test te laten doen. Dat is dus absoluut niet de bedoeling. Het is heel erg belangrijk dat mensen eerst contact opnemen met hun huisarts. Omdat anders met name hier de spoedeisende zorg echt een enorme overcapaciteit bereikt qua patiënten aan. Dus heel belangrijk dat iedereen echt eerst de huisarts belt. Ook omdat mensen gewoon afstand moeten houden van elkaar. En je niet wil dat hier allerlei mensen voor de deur staan en alsnog elkaar besmetten. Omdat er natuurlijk allemaal mensen met klachten komen. Ja. Met een grote kans ook dat ze COVID hebben, maar gewoon in een milde vorm. En het niet nodig is om naar het ziekenhuis te komen. Waarbij ook onze boodschap is aan mensen die angstig zijn voor COVID, laat je vaccineren. Omdat dat eigenlijk het enige is wat kan voorkomen dat je ziek wordt. Ja. En afstand houden. Want de vaccinaties gaan gewoon allemaal door, hè, begreep ik. Ook op zondag bijvoorbeeld. Ja, zeker. De vaccinaties gaan allemaal door. We hebben hier vandaag en morgen ook onze tweede vaccinatieronde. Ik ben zelf vanmorgen gevaccineerd. Ik voel me prima. Dus nogmaals, de boodschap, iedereen moet zich laten vaccineren. Ja, want ik zag wat zorgen van mensen die zeiden, ik heb zondag een afspraak staan, maar ik mag natuurlijk niet meer de weg op. Eigenlijk mag dat wel als je een vaccinatie laat zetten? Ja, gaat gewoon door. Ja, dat is geen probleem. Oké, nou dat is in ieder geval geruststellende gedachte. Ik hoop dat het allemaal wat stabieler wordt in het ziekenhuis. En dat we die extra uitstellingen van operaties niet nodig hebben. Maar dat is iets wat de tijd ons zal leren, denk ik. Ja, zeker. Ja, we vinden het natuurlijk ook heel erg vervelend. Omdat er soms ook mensen zijn waarbij het eerder al is uitgesteld in de tweede golf. Maar ik hoop dat iedereen er begrip voor heeft. Dat we op dit moment gewoonweg echt geen plek hebben. En onze zorg echt richten op de doodzieke mensen met COVID die we hier nu aan het behandelen zijn. Ja, jullie doen fantastisch werk. Blijf daarmee doorgaan. Voor iedereen die luistert, laat je vaccineren. Je hoort dat het nodig is.
En ik wens jullie veel succes en sterkte daar in het ziekenhuis.